De stemmerij wordt ook op een voetvolger terug een delegatie van leden van de Friesk Nationale Partij. Net omdat zij vinden dat Friesland zelfstandig worden moet, maar wel om te denken dat wij leren kunnen van de Schotten. Wij peilden van de Moni Wommels de menings over een zelfstandig Schotland en Friesland. Ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Ja of nee? Wat denk je al? Ik denk eigenlijk ja. En wat vind je daarvan? Is dat een goed idee? Nou, ik weet het net. Hij heeft wel een beetje bij je bedenkingen bij, hè? Ja, laten ze maar proberen. Ik vind het best goed, ja. Ze kunnen denk ik wel problemen krijgen als ze onafhankelijk willen worden. Denk ik. Zou het ik wat wijzen van Friesland? Nee. Dat gaat nou weer correct te vier. Nou, dat denk ik net, omdat wij heel erg afhankelijk binnen van alle industrie en zijn Randstad. Nou, ik denk niet dat de Friesen dat eens in eentje redden, hoor. Ik vind het heel mooi in Friesland. Maar ik hoop dat het toch wel een beetje bij Nederland blijven. En dat Den Haag een beetje beter op Friesland past, dat het zou mooi wezen.